Welkom allemaal in een nieuwe aflevering van Team Parzo TV Channel. Wij zijn vandaag in Frankrijk, meer bepaald in Civaux, en wij testen vandaag voor jullie Tijd de Dragon. En vergeet niet te kijken tot op het laatste van het filmpje, want dan geven wij onze mening van dit park. Tot straks. Bye. Tot in 2021 was dit La Planète des Crocodiles, toen werd het van naam veranderd in Terre de Dragon. Deze reptielenzoo is 10.000 vierkante meter groot en is gelegen in het dorpje Civaux in Frankrijk. Meer dan 300 dieren kan je hier komen bewonderen en ook een interactief avontuur wacht hier op jou. Echt een aanrader. Bienvenue au Terre de Dragon. Je présente Dr. Mathieu Pardes. C'est moi qui crée ce parc. Je suis dat vind ik niet tof. Sont toujours là? Vous les voyez devant la fenêtre? Je vous présente Rita et Zamande. Elles sont d'origine amérindienne. Oh, et touchez avec les yeux. Il y a souvent des serpents qui viennent se glisser entre les objets. Ils cherchent le frais pour s'économiser. Un peu comme les crocos. Vous m'entendez? Par contre, j'espère qu'on va pouvoir aller quelque part avec ce machin. Bienvenue chez Liz Ming Parda. La dernière boutique avant la Terre de Dragon. Et oui, messieurs, dames, c'est sur ce continent et nul par ailleurs que les premiers dragons ont vu le jour. Des aventuriers? Entrez, entrez les amis, soyez les bienvenus. Les dragons existent vraiment alors? Bien sûr qu'ils existent. Et celui-ci n'est que le premier de tous ceux qu'il me reste encore à trouver. Zo, ons bezoek aan Terre de Dragon zit erop. Crocodilen, reptielen is hier het voornaamste dat je kunt zien. Maar ook zeer interactief. En dat maakt het eigenlijk de meest interactieve reptielen zo dat ik persoonlijk in 28 jaar heb gezien. Het is echt fantastisch. Je begint je avontuur redelijk rustig in de doom dat je hier achter ons kunt zien. Een hele grote doom verdeeld in een drietal landen. Krokodillen uiteraard, maar ook andere reptielen. Hele mooie terrariums, hele mooie oppervlaktes. Super gedaan. Je kan hier zelfs ook iets eten, hebben wij ook gedaan. Ook heel lekker en gezellig aan de voet van de krokodillen. En als je dit allemaal bezocht hebt, dan wacht er jou een 40-tal minuutjes, 37 om precies te zijn, adventure op. En
dit gebeurt hier in deze draak. Je vertrekt hier op avontuur, namelijk je moet de grootvader van Lara. Lara is het meisje dat hier in de doom werd en haar grootvader is hier verloren gelopen. En je moet erachter gaan zoeken. En echt interactief tot en met super. Je voelt je op eigenlijk Amerikaans niveau. Precies een live escape room, maar ook een hele interactieve tour eigenlijk. 37 minuten, soms de kindjes moet je wat bijnemen, misschien gaan ze wat verschieten, maar goed, het valt mee, de mensen komen hier juist uit. Dus voilà, zeker doen! Blijf ons volgen op Instagram en Facebook www.tiparzo.com voor meer informatie over hotels, restaurants en de parken. Voilà, en blijf ons zeker volgen en tot een volgende keer. Volgende keer zitten we in Futuroscoop. Volg ons zeker terug, we zitten daar 2 dagen. Dus voilà, we zien jullie terug, oké? Bye-bye.